Nou, dat is Stan. Zolang we dromen. Maar het is wel leuk. Dat zijn we zo. Ja. Maar we zijn te snel weer. Deze maand. Af en toe heb je gewoon nodig spelen, hè. Dat is een kracht. Stan? Ja! Leuk, hè? Leuk, hè? Hallo! Oh, Gossie. Wat leuk. Hi. Hallo. Oh, wat lief. Hij zit gewoon zijn vriendje te wachten. Oh, leuk, hè? Ja, daar zijn ze allemaal. Hallo. Prachtig. Ja. Leuk, hè? Goed zo, schatje. Ja, goed zo. Prachtig. Hè? Ja, er zijn een heleboel. Ze zijn een heleboel, hè? Ja. Kijk eens. Ja. Ja, hij heeft een speelkameraadje gevonden. Ja. Hallo, Siggy, hattee. Hij heeft een speelkameraadje gevonden. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan gaan ze weer in het water. Stan die wil niet zo graag in het water spelen. Nee. Hallo, zeg. Nou, toch wel even gespeeld, hè. Ja. Leuk. Kijken. Nou, we moeten kijken, de hoogte van die bruine hond is net zo'n... kijk, nog even. Oh, wat leuk, moet je eens kijken. Dat is net een echt die van die buurman. Ja, ja, ja. Stan die kan toch wel goed omgaan met andere honden, hè?